Zo Piet, dan zullen we die boren even de rond in rammen. Precies. Dan gaan we dus even een bodembeschrijving maken van 11 meter diep. Wat doen we als volgt? Right, it down. So. Zo, nou weer de boor. Ik zal even een bodemprofiel zichtbaar maken. Kijk, daar hebben we hem. Dat is een rotsboor. Het komt dus ongeveer vanaf 10 meter diep en dan zie je hier het bodemprofiel. Van onder zie je klei, ontzettend zware klei, en daarboven is woody fan peat, dat is veen. Mooi hè? Doei!